Nou, we zijn nu aan het boorden. Ik had vandaag het genoegen om in de premium comfort zone te werken. Ja, en wat vond je ervan? Oh, heel gaaf dit. Niks te klagen, ja, dit is gewoon hoe het gaat. Dus wat je hier ziet is eigenlijk hoe wij de stoel initieel kopen. Hi, ik ben Kirsten, de nieuwe intern on a mission. Vandaag ga ik alles uitzoeken over de nieuwe Premium Comfort klas. Daarvoor gaan we zo vliegen, maar eerst gaan we even kijken in de hangar. Ik ben hier op dit moment bij Engineering and Maintenance. Hier zijn ze in hangar 14 Premium Comfort aan het inbouwen. Ik heb een afspraak met Jacco, hij gaat mij hier meer over vertellen. Hi Jacco. Hi Kirsten. Ik heb gehoord dat jij de man bent om te spreken over Premium Comfort. Ik ben inderdaad de projectlead voor Premium Comfort, het project wat we hier introduceren. Ik doe dat niet alleen, ik heb daar een heel team bij van in-flight services, van customer experience, van inkoop, van engineering en maintenance, van piloten als zij ook input moeten leveren. Er komen dus veel aspecten bij kijken. Kan je ons een beetje daar doorheen nemen? Waar begint het? Het begint met wat gaan we aan boord zetten. Dus Ja. welke stoelen gaan we aan boord zetten? Hoeveel moeten er aan boord komen? Hoe wordt onze nieuwe layout? En die stoelen, waar komen die vandaan? Deze stoelen worden gebouwd in Ierland. Een stoel lijkt dat iedereen met zo'n bepaalde stoel koopt. Alleen een stoel moet veilig zijn, moet brandtesten zijn gedaan, moet structurele testen zijn gedaan met poppen erop, zoals ook een auto wordt getest. Wauw. En bewezen wordt dat ze veilig zijn. En dat zijn ze. Dat is het, ja, want anders hadden we ze niet Nee, in mogen precies. bouwen. Maar dat is het traject van de stoelen. Dus je begint vanaf papier en uiteindelijk na 18 maanden tot 2 jaar staat er een stoel klaar die ingebouwd mag worden in een vliegtuig. En daar is deze nieuwe 787 dus ook eentje van. Deze nieuwe 787 is daar ook eentje van, alleen hij is afgeleverd in de oude configuratie. Dat betekent dat we hier nieuwe stoelen uit moeten halen en de Premium Comfort moeten introduceren. De stoelen die eruit komen, die gaan we niet weggooien, die gaan we zorgen dat die weer netjes in een volgend vliegtuig van KLM teruggeplaatst gaan worden. Nou ben ik erg benieuwd geworden naar de Premium Comfort stoelen. Denk je dat ik ook even binnen mag kijken? Ik denk het wel, ik zou zeker naar Roshito gaan vragen. Rosita? Roshito. Ik ga hem zoeken. Ja. Let's go, dankjewel. Oké. Nou, de stoelen zie ik al. Maar ik ben hier om Rosito te vinden. Waar hij is. Hier ben ik. Top! Je staat al tussen de stoelen. Ja. Dit zijn Nou, de Premium Comfort stoelen. Dit zijn de nieuwe Premium Comfort stoelen. En hier ga je mij meer over vertellen vandaag. Ja, nou, deze stoelen, dat zijn er in totaal 28 stuks. Daarvoor halen we er 45 van de normale economy klas halen we eruit. Ja, En even zien, ja, nou, loop maar mee. Ja? Ja. leuk. Het ruikt ook nog helemaal nieuw. Ja. Ja, maar voordat Nieuwe vliegtuiglucht. Nee, natuurlijk, maar deze is ook echt een hele nieuwe. Dit is de nieuwste van KLM, de Ja. BKL. Dus die heeft helemaal nog geen passagiers gevlogen. Dit is echt Oeh. nieuw. En dan, ja kijk, dus Oh, heel gaaf dit. Ja. Dit is eigenlijk een beetje hoe het eruit ziet voordat de stoelen erin zitten. Hij komt binnen. Vervolgens gaan de plafondpanelen eruit. Al die PSU-panelen met passenger oxygen en no smoke sign, etc. Moet allemaal gerearranged worden. Want ja, hier zaten dus eerst meer stoelen. wow, ja. Dus dat moet allemaal opschuiven voor het aantal stoelen dat op dat moment hier gaat komen. Ja. Dat zie je dus hier ook. Oh ja, dit is de nieuwe opstelling Dit is een dan. nieuwe opstelling. Ja. Hier zaten dus eerst 3 stoelen, maar nu dus 2 lampen, 3 Ja, lampen. ja, weet je ja. wel. Er Inderdaad. komt heel veel bij kijken dan. Er komt best wel veel bij kijken. Maar het hele proces duurt ongeveer, als alles er binnen is, al het materiaal, 4 dagen. 4 dagen. 4 voor, dagen. voor alle... Voor alles. Dan ook software laden, alles. Dat wordt Oké, dus het is ingestart. niet alleen de premium stoelen. Echt alles duurt 4 dagen. Ja. Wauw. Voor deze modificatie. Ja, precies. Want het gaat om die stoelen, maar met die stoelen hebben ook te maken met cabine updates en Ja. emergency system. Weet je, dat moet allemaal getest worden. Nee, ja, het is veel werk, maar met 3 shiften per dag of achter elkaar zeg maar. Ja. Het is gewoon een volledige bezetting de hele week door. Ja, het is goed te doen. Ik zie dat ze nu zover zijn. Misschien dat we hier kunnen kijken in overleg om in ieder geval 1 stoel te plaatsen, dat dat in beeld is. Dat zou wel erg Daar leuk mag zijn. zij mee helpen om hem een beetje in positie te krijgen. Oké, no pressure. Oh, dit, ja.
Ja, zak maar. Ja, hij zit. Zak maar. Ja. Nou, kom kijken. Ja, nu zit hij los, dus dan kan ik hem helemaal omhoog gooien. Oh, wauw. Dan heb je hier een pootje. Die laat je hierop rusten. En kijk, kan je gewoon werken. Nou, we gaan dus nu de stoel vastzetten. De pijl die geeft aan hoe die vast komt te zitten. Ja. Rood is niet vast, groen is vast. Aha. En dat mag jij gaan doen. I swear, ik heb IKEA dingen in elkaar gezet, maar dit is net even wat anders. Verder nog levensverhalen terwijl ik dit doe. Ja, nou. Oeh. Ja, voel je ja, dat? hij klikte. Ja, dat is die klik. Yes! Oké, dus dan nu kan hij weet je eraf. dat hij op de juiste waarde zit en met de pijl naar voren toe, naar groen. Ja. En dat mag je dus ook voor de resterende 3 punten doen als je dat wil. Let's go! Gaan jullie even koffie drinken? Ik ga wel even door. Hoe snel doe jij dit? Ja, nee, eigenlijk doe je het gewoon goed. Oké. Ja, niks te klagen, ja, dit is gewoon hoe het gaat. Misschien kom ik hier wel weg. Ja joh, je bent welkom, Ja? want het gaat goed. Thanks. Deze kant nog. De laatste, ja. Nog eentje. De zweet staat er naar voren. Nou, hij is gedraaid. Ja? Ja. Oké. Back to work. Ga je gang. En dan gaan we hem nu vastzetten. Kijk, zoals je hier ziet, dit is dus zeg maar zo'n aansluiting voor de bekabeling. Ja. Zoals je ziet, in zo'n stoel zit er best wel veel bekabeling. En dat om allemaal voor de passagier dat ze lekker mooie films kunnen kijken. Kijk, dat is hem. Mag je hem laag. Naar beneden. En dan heb je een kussen. Dan mag je erin gaan zitten. Net echt. Ja? Ja joh, Oké. pak maar een kussen. Zit hij dan goed? Ja, hij zit zo goed. Nou, Ta-da-da. mission pass zou ik zeggen. Mission accomplished! Nee joh, nee joh. Hier heb je zeg maar bediening voor je positionering. Oeh. Laat maar gaan. Ja, komt hij lekker omhoog. Ik laat het allemaal gebeuren. Duw maar naar achter. Wat? Met mijn stoel? Ja, ja. Oeh. Dat is dus de comfort die je ervaart. Wat? Oh, Trek dit is maar. allemaal anders. Stel me uitlachen. Nee, dat was een mooie reactie. Dat is echt geweldig. En bon petit. Nou, de eerste stoelen zitten er al in. Ja, Ik kom morgen nog even de rest van het resultaat bekijken. nou fijn. Succes Dan nog zie je even. morgen ook gelijk hoe Premium Comfort er uiteindelijk helemaal uit gaat zien. Ik ben heel benieuwd. Ja, nee, leuk dat je er was. Heel erg bedankt. Graag gedaan. Nou, het is inmiddels erg donker buiten. Rosito en het team werken nog even door. Ik ga naar huis en ik zie het resultaat morgen. Het is inmiddels de volgende dag. Het team heeft de hele nacht doorgewerkt. Ik ben heel benieuwd naar het resultaat. Laten we gaan kijken. Nou, ik loop hier nu in het nieuwe vliegtuig. Alle schermpjes staan aan. Het heeft ook echt een nieuwe vliegtuiggeur. Ah, daar is mijn stoel. Daar. Wat dus ook leuk is om te zien, Rosita vertelde het gisteren al, rij 16 is weg om meer ruimte te maken voor alle stoelen. Dus we hebben hier 17 en natuurlijk de beste stoelen, nummer 15. Nou, het ziet er allemaal prachtig uit en aan die mooie stoelen is natuurlijk een heel designproces vooraf gegaan. En daarvoor moeten we naar Customer Experiences en ga ik met Jacob praten. En die zit hier in het CX Lab. Let's go! Jacob, wat is jouw rol bij de KLM? Ja, ik ben Customer Experience Manager Flight, wat betekent dat wij de vluchtervaring ontwerpen. De klant die maakt een hele reis mee. Die begint met het boeken van een ticket, vervolgens gaat hij naar het vliegveld toe, komt hij aan boord en daar maakt hij ook weer van alles mee. Hij krijgt die service, zit hij in de stoel en dan gaat weer van boord. En die hele reis die ontwerpen wij. Dat heb ik dus ook voor Premium Comfort gedaan. Ja, en daar zie ik dus heel veel verschillende elementen voor liggen. Kan je ons door wat van de verschillende designstappen meenemen? Ja, normaliter begint dat met een stoelselectie. Nou, die stoelselectie hebben we gedaan op basis van klantonderzoek. En vervolgens zijn we die stoel gaan customizen. Wat betekent dat je hem helemaal in de look en feel van KLM gaat brengen. Dus wat je hier ziet is eigenlijk hoe wij de stoel initieel kopen. En wat wij gedaan hebben, we hebben die geprobeerd om die iets moderner te maken. Dan heb je eigenlijk elk onderdeel van die stoel, welke kleur, welk materiaal moet daar nou opkomen. Nou, dat gaat van een klein pocket, dus dat is die onder je in-flight entertainment zit, tot aan de stoelbekleding.
En wat we qua stof gedaan hebben is ook wel een mooi verhaal. Dus we zijn gestart met de business class stof als basis, dat is deze. En als je hier goed naar kijkt, dan zie je dat er verschillende kleuren draden in zitten, 4 draden. Ja. En die 4 draden die hebben op een andere manier weer over elkaar heen gelegd, waardoor je andere kleurtonen krijgt. Dus dan zie je boven dat wat lichtere stof, hier de vrolijke noot, dat noemen wij de smile. Wat leuk dat je hier dan ook echt over nadenkt. Ja, dus dat zie je hier ook terug. Hè. Dus we hebben allerlei verschillende ontwerpen gemaakt. En dat zie je ook weer terugkomen in de nieuwe economy class. Dus daar hebben we dat al, dat noemen wij de smile. En op die manier blendt dat ook mooi. Dus als je van voor naar achter door dat vliegtuig zou lopen, dan zie je ook dat het allemaal familie is van elkaar. En waarom is Premium Comfort eigenlijk nou ontwikkeld? Nou, wat je ziet in de huidige vliegtuig, en hier hebben we een bovenaanzicht daarvan, dan hebben we nu een economy class. En dan hebben we gewoon een goed basisproduct. En vervolgens ga je naar de voorkant van het vliegtuig en daar zie je de business class. Die stap van economy class naar business class is heel groot. Ja. En wat wij hebben gedaan is dat we nu een nieuwe klasse hebben ontworpen die precies qua positionering tussen die twee in past. Ja. En dat hebben we over verschillende assen hebben we dat gedaan. Dus niet alleen je product aan boord, maar je hele service is premium en valt precies tussen die economy en die business class in. Nou ben ik heel benieuwd geworden naar de Premium Comfort Experience. Hoe kan ik deze meemaken? Nou, op dit moment hebben we alle 787-10'en hebben we omgebouwd. Dus daar kun je deze ervaring meemaken. En we gaan nog verder met de ombouw van de 787-9 en de triples. En begin 2024 is dat afgerond. Oké, dus voor nu een vlucht boeken met de 787-10. Ja. Duidelijk. Dankjewel. Nou, we zijn inmiddels een paar weken verder, maar het is ons gelukt. We hebben een vlucht geboekt op de 787-10 naar Toronto. Or as the locals would say, Toronto. Nou, en een van de voordelen van Premium Comfort is Sky Priority. Oftewel, sneller inchecken en door security. Ik heb voor nu alleen een carry-on bij me, maar mocht je meer willen meenemen, is er extra bagageruim. Dus je kan zelfs 2 koffers meenemen. Nou, we zijn nu aan het boorden. Hallo. Dankjewel. Dankjewel. De noise cancelling headphones en de deken heb ik al binnen. Ik bied u vandaag alvast het menu aan als Dankjewel. En ik bied u ook een duurzame comfortbag. Mocht je vragen hebben, mag je die ook zeker stellen. We staan geheel tot uw dienst. Dankjewel. Kijk, zelfs het vluchtnummer staat erop. Ice cream. Mail selection. Nou, we hebben net al een comfort kit gekregen. Ik ben heel benieuwd wat erin zit. Er staat made from recycled ocean-bound plastic bottles. Nu kijken wat erin zit. We hebben als eerste een slaapmasker. Oh, we hebben een toothpaste tablet. En zeg maar om minder plastic te gebruiken, want je hebt natuurlijk plastic toothpaste tubetjes. Zijn dit een soort van tabletjes die je dan kan gebruiken om je tanden te poetsen. Dan verwacht ik ook, en volgens mij zag ik hem al, een bamboo toothbrush. En niet onbelangrijk, oordoppen en een KLM-pennetje. Wat meteen opvalt als je gaat zitten is het grote scherm. En wat ik altijd heel leuk vind, is de moving map om te zien waar je bent. Dankjewel. Alsjeblieft. Ik vind het altijd geweldig. Alsjeblieft. Dankjewel. Graag gedaan. Geniet ervan. Dankjewel. Oeh, wel echt zilver. Ik ga eten. Mag ik u een ijsje aanbieden? IJsje met stroopwafelsmaak. Heerlijk. De dinner service is inmiddels voorbij. Ik vond het erg lekker. Zeker het dessert. Stroopwafelijs was echt geweldig. Het is nu tijd om even te relaxen. Dus ik ga lekker achteruit met mijn noise cancelling headphones even een filmpje kijken. De noise cancelling headphones werken goed. Heel fijn om een film te kijken. Verder hebben we natuurlijk best wel veel features van Premium Comfort. Laat ik er een paar belichten. We hebben een lampje. Hier zitten de 2 knopjes. Eentje is voor je rug, deze. Die ken ik maar al te goed. Oeh. We hebben een voetsteuntje. Er is een USB en een USB-C. Er zit ook nog een stopcontact, mocht je nog iets anders moeten opladen. Ik sta hier op dit moment met Brandon. Brandon, wat doe jij?
Hallo, ik ben dus Brandon. Ik ben eenbander. Ik ben dit jaar begonnen, of ik ben dit jaar in dienst getreden bij KLM. En ik had vandaag het genoegen om in de Premium Comfort Zone te werken. Ja, en wat vond je ervan? Ik vond het geweldig. Ja? Ik vond het een hele eer om vandaag de ambassadeur te zijn van KLM in deze nieuwe cabine. Ja. Want ik zat natuurlijk stiekem alles te bekijken, want ik zat achterin. En ik zag je ook met alle passagiers heel gezellig praten. Ja. En je hebt zelfs volgens mij een compliment gekregen. Ja. Ja, Ja, wat doet dat met jou, die extra connectie met de passagier? Ik vond het heel fijn dat het in deze cabine volledig kan om extra tijd uit te maken om eventjes te connecten met de passagier. Je maakt een contactmoment, je staat een klein praatje, je vraagt waar ze vandaan komen, waar ze naartoe gaan. Ja, die waarderen dat ook echt wel, die herkenning. Ik heb van elke passagier een goede opmerking gekregen over de chef. Ik heb dan ook beloofd dat ik deze ging doorgeven aan onze chef. Bij deze is dat ook gebeurd. En als je één favoriete feature moet noemen? De verwelkoming aan boord. verwelkoming. Dat is de eerste kennismaking, dat is echt wel top. Hoe bereid je je voor op zo'n nieuwe klasse? Hoe ik me heb voorbereid op deze vlucht. Voor de posities werden ingedeeld, had de purser ons benaderd met de vraag of er eventueel een vrijwilliger was die in de premiumcabine wilde staan. Ik heb daar meteen op toegehapt, want ik ben kei enthousiast om daarin te werken. Ik heb op de vooravond van mijn vlucht alle instructiefilmpjes nog eens grondig doorlopen. Ik heb mij ingelezen naar eventuele veranderingen qua safety. En ook de service, waar al het materiaal staat. Ik heb voor mezelf een notitielijstje gemaakt met de posities, zodat de service toch heel vlot kon verlopen. En ook om de samenwerking met de collega's te bevorderen. Ja. Ik wil je heel erg bedanken dat je in ieder geval voor ons een hele leuke vlucht hebt bezorgd. En volgens mij voor de andere passagiers ook. En dat je even met ons wilde praten. Ik vond het een super genoeg jullie aan boord te mogen verwelkomen. En ik kijk er naar uit om jullie heel snel opnieuw te verwelkomen in de premium cabine. Ik heb echt een hele fijne vlucht gehad hier in de Premium Comfort klasse. Het voelde erg rustig door onder andere de gordijntjes en de partitions. De beenruimte was echt top en het feit dat je verder naar achter komt was ook echt heel fijn. Maar bijvoorbeeld ook de crew was echt ontzettend aardig. Het eten was super lekker. Al in al, 2 thumbs up. Echt top. Cabin crew, take your seats. We zijn veilig aangekomen in Toronto. Laten we kijken wat er allemaal te doen is. Hey, jij ook hier. Als je er dan toch bent, geef even een like. Goodbye.